Hulst dwingt Rijkswaterstaat om vervuilde dijk bij Perkpolder aan te pakken. Ja, eigenlijk zou je plat kunnen zeggen, er is een probleem en hoe kunnen we het nou met z'n allen oplossen? En verder in deze Zeeland nu. Ziekenhuizen schalen alle planbare operaties af. En opnieuw harde klappen voor de horeca. Goedenavond. De gemeente Hulst gaat Rijkswaterstaat dwingen om de vervuilde dijk bij Perkpolder aan te pakken. Daarmee komt de gemeente de 5 boeren tegemoet die met hun akkers tegen die vervuilde dijk aanzitten. Als Rijkswaterstaat op 1 juli geen goedgekeurd plan van aanpak heeft, dan komt ze dat op een dwangsom van 5 miljoen euro te staan. De dijk is aangelegd met honderden duizenden tonnen grond waarin nog steeds stoffen als arsen, benzeen en chroom zitten. Landbouwers, van wie de akkers aan de dijk grenzen, stellen dat de aanwezigheid van verontreinigde grond in de dijk in strijd is met de bodemwet en dat er direct maatregelen moeten worden getroffen. Over dat laatste is de gemeente Hulst het in ieder geval met de boeren eens. We zitten nu in een stadium, er is alleen nog maar onderzoek gedaan. Er is nog geen sparende grond gedaan, er is nog niets, er is nog geen voorziening getroffen. En het risico is groot dat straks nog een nader onderzoek komt en nog een nader onderzoek. En dan is er nog niets gebeurd. En vandaar dat we nu gezegd hebben van we moeten een piketpaal zetten met een claim erop. Niet dat we elkaar niet vertrouwen, maar het is wel mooi dat we binnen die termijn ook het resultaat kunnen hebben dat er een oplossing is voor de thermisch gereinigde grond in de zeedijk. Het plan van Rijkswaterstaat moet uiteindelijk goedgekeurd worden door zowel de gemeente Hulst als de provincie Zeeland. Het belangrijkste is dat de milieusituatie rond de dijk goed beheersbaar is. Dat betekent dat er niet verdere spreidingen plaats gaan vinden. Ja, eigenlijk zou je plat kunnen zeggen, er is een probleem en hoe kunnen we het nou met z'n allen oplossen? Het afgraven van de dijk, zoals hier ook al eerder in Utrecht is gebeurd, is volgens de gemeente Hulst nu nog niet aan de orde. Mochten alle andere opties om de situatie onder controle te krijgen niet werken, kan dat altijd nog ter sprake komen, zegt de gemeente. En op de dijk bij Perkpolder, daar staat verslaggever Jan Vogel. Jan, ja, toch wel een harde boodschap denk ik van de gemeente aan Rijkswaterstaat. En een behoorlijke dwangsom, 5 miljoen euro als ze geen goed plan op tafel leggen. Een ongebruikelijke stap? Ja, het is eigenlijk best wel bijzonder. De ene overheid die de andere overheid een dwangsom oplegt. Burgemeester Jan-Frans Mulder, toch al sinds 2003 burgemeester van de gemeente Hulst, heeft het zelf nog nooit meegemaakt. En eigenlijk hoopt hij dat er op tijd een oplossing is, zodat hij de dwangsom ook niet hoeft te innen. Nou ja, dan gaat het natuurlijk om 5 boeren die met hun akkerbouwgronden tegen die vervuilde dijk aanzitten. Hoe reageren zij nou op deze stap van de gemeente Hulst? En ja, hoe reageert ook Rijkswaterstaat? Nou, laten we beginnen bij Rijkswaterstaat. Die zegt de beslissing te bestuderen, maar zegt ook dat zij ook willen dat de verspreiding van die chemische stoffen, van die verontreinigde stoffen, tegengaat en mogelijk zelfs ongedaan wordt gemaakt. Zij zijn al bezig met een plan van aanpak. Ze hadden aangekondigd dat die in de zomer van volgend jaar komt. Maar ze hebben nu wel een extra stok achter de deur, die 1 juli, die ze opgelegd hebben gekregen van de gemeente Hulst. Namelijk, als ze dat niet halen, dan moeten ze 5 miljoen euro betalen. De advocaat van de boeren die stelt eigenlijk dat de gemeente Hulst met deze beslissing zegt dat deze dijk op deze manier, met deze grond, eigenlijk helemaal nooit aangelegd had mogen worden. Hij had gehoopt op een snellere actie, want dit dossier speelt al een jaar of 5, maar hij zegt het wel als een overwinning te zien. Vanaf een hele donkere dijk in Perkpolder was dat verslaggever Jan Vogel. De Zeeuwse ziekenhuizen stellen net als de andere ziekenhuizen in Nederland alle planbare operaties uit. Hiermee wordt personeel vrijgespeeld voor de patiënten die acute zorg nodig hebben, zoals coronapatiënten. In het ADRZ in Goes alleen al liggen op dit moment 30 mensen met corona. Dat lijkt natuurlijk niet veel, maar ook de gewone zorg blijft doorgaan tot nu toe. En de acute zorg, die is ook fors te noemen. In het ADRZ is het huidige ziekteverzuim onder het personeel ongekend hoog, ruim 10%. Daarmee wordt de druk op de rest van de medewerkers extra groot. Ze hebben al langdurig deze zorg geleverd en moeten nu in een nieuwe situatie, die waarschijnlijk erger is dan dat die ooit geweest is, opnieuw zorg verlenen. De enige weg uit deze coronacrisis is toch vaccineren. Ik kan u alleen maar aanbevelen, laat u vaccineren. Het gaat niet goed met de oprichting van het Delta Kenniscentrum. Deelnemers de Universiteit Utrecht en Wageningen en onderzoeksinstituut NIOS hebben grote twijfels. Zij hebben aangegeven dat ze twijfels hebben, of in elk geval onduidelijkheden hebben over de financiën en de governance.
En als je dan goed kijkt wat ze daar uiteindelijk zeggen, dan zeggen ze er ligt een plan voor waar wij ons niet geheel aan kunnen conformeren. Het Delta Kenniscentrum is een belangrijk onderdeel van het compensatiepakket voor de misgelopen marinierskazerne. De plannen voor het centrum hebben al meerdere keren vertraging opgelopen. Alleen de Zeeuwse onderwijsinstellingen UCR, Scalda en HZ staan nog achter de plannen. Een bijzonder transport in Terneuzen vanochtend voor de aanleg van de grote nieuwe zeesluis daar in Terneuzen. Via een schip kwam de nieuwe dienstensteiger aan. Dat is een behoorlijk groot gevaarte, want de steiger is meer dan 100 meter lang en 12 meter breed. Het is natuurlijk hartstikke leuk om dit te zien. Hè? En dus er komt gewoon een combinatie aan met een heleboel onderdelen. Dat is allemaal klaargemaakt en dat wordt straks hier natuurlijk naar binnen gebracht. En binnen wordt het weer in elkaar gezet. En dat is weer het volgende stapje in dit hele grote project. De steiger komt te liggen in de dienstenhaven waar schepen van onder meer Rijkswaterstaat en de Marechaussee een vaste ligplaats krijgen. De beroemde transgenderkip uit Oosterland komt toch niet in een museum. U weet wel, die kip die opeens mannelijke kenmerken begon te vertonen en op de zuster sprong. De kip overleed onlangs, waarna het Natuurhistorisch Museum in Rotterdam zich meldde. Die wilde de transgenderkip opzetten voor de collectie Dode dieren met een verhaal. Maar het dier bleek door de eigenaar al afgevoerd naar een destructiebedrijf. Geen ereplaats dus in het Natuurhistorisch Museum voor de Oosterlandse transgenderkip. Tot aan de kerst zullen er allerlei Amerikaanse militaire voertuigen door onze provincie trekken. Het maakt deel uit van een groot militair transport. In totaal worden er 2000 voertuigen via de weg naar Duitsland vervoerd en ook vliegen er zo'n 40 helikopters. Vanaf Vlissingen naar Woensdrecht en dan door naar Duitsland. Het is druk in de haven van Vlissingen. Er lopen zo'n 400 Amerikaanse en 60 Nederlandse militairen rond om het transport zo goed mogelijk te begeleiden. De voertuigen en helikopters worden van grote schepen gelost. We hebben een Amerikaanse helikopterbrigade die binnenkomt vanuit Amerika. En we hebben een Amerikaanse helikopterbrigade die hier een 9-tal maanden gezeten heeft en nu terug naar huis gaat. Naast de helikopters van het type Chinook Apache en Black Hawk gaat het hier om ondersteunend materiaal. Dus Amerikaanse voertuigen, trucks, jeeps, maar ook containers met materiaal om de hele zaak te ondersteunen. Met al die militaire materialen in de haven van Vlissingen is er natuurlijk ook een hoop bewaking nodig. Daar zijn de Nederlandse militairen van de Nationale Reserve verantwoordelijk voor. Het is eigenlijk al een stukje beveiligde haven. Maar omdat het een tijdelijk militair object wordt, moet het ook voldoen aan de militaire eisen. Dat betekent dus wij nemen eigenlijk de afscherming van deze haven over. Dus we gebruiken camerasystemen, we hebben militairen, bewapende militairen die het terrein bewaken, patrouilleren. En op deze manier kunnen we het terrein goed veilig houden voor al dit Amerikaanse materiaal. Het gaat dus om een militaire operatie waarbij helikopters en andere voertuigen Europa ingevoerd worden. Je ziet het hier achter mij, allerlei helikopters. Er zijn honderden militairen die hieraan meewerken. En de Zeeuwen gaan er natuurlijk wel wat van merken. Uiteindelijk gaan er zeker helikopters overvliegen. Binnen Nederlandse landsgrenzen, uiteindelijk richting de Duitse grens, dus niet over België. Dat gebeurt hoofdzakelijk, of eigenlijk alleen in doordeweekse dagen. En ook niet gedurende de nacht of iets dergelijks. Dus het is de moeite waard om het in de gaten te houden. Op de weg zullen er weinig voertuigen te zien zijn, omdat veel materiaal in containers vervoerd wordt. De militairen hopen voor de kerst klaar te zijn met de operatie. En in het voorjaar van 2022 komen de militairen opnieuw naar onze provincie voor een operatie met Amerikaanse voertuigen. En we blikken ook nog even vooruit naar de coronapersconferentie van vanavond. Veel details zijn al uitgelekt. Zo blijven de scholen waarschijnlijk open. Maar moeten de meeste winkels en ook horeca om 5 uur 's middags dicht. En vooral voor de horeca betekent dat weer een grote klap. Hier in de studio Mark Leemans van de Koninklijke Horeca Nederland. De Zeeuwse afdeling daarvan. U heeft ook een restaurant zelf hier in Oost-Soeburg. Ja, 5 uur dicht, dat is toch weer een harde klap hè, voor uw branche. Het is zeker een harde klap. De 8 uur was al een klap. Het is vervelend om je mensen om 8 uur de deur uit te moeten zetten. En met 5 uur is het al... iedereen kan wel uitrekenen wat dat betekent. Ja, want je zult ook maar in de grensstreek een restaurant hebben. Want daar, ondanks de maatregelen in België, daar mogen de restaurants tot 11 uur open blijven.
Dat klopt. En die 11 uur, ja, heel veel collega's in de grensstreek, maar ik denk ook in heel Zeeland, zullen daar echt last van hebben. Omdat dat gewoon verkeer naar België op de rit zet. En dus heel veel mensen uit Nederland gaan naar België. Maar de Belgen, die blijven in België. U hoorde ook al over bussen voor jongeren die wat georganiseerd wordt, zodat ze naar België kunnen. Ja, ik heb begrepen dat er diverse cafés in Nederland bussen vol met jongeren naar België verschepen om daar de discotheken te bezoeken. Nou ja, dat is even klaar, want die gaan dicht. Maar dat is wat er gebeurt. Ja. Nog even terug dan naar de situatie dan hier. U moet dus om 5 uur gaan sluiten. Het is nog niet duidelijk of er een compensatie komt, hè? Dat is zeker niet duidelijk. Er is een TVL, tegemoetkoming vaste lasten. Alleen daarin moet je wel minimaal 30% omzetverlies ten opzichte van vorig jaar, dezelfde periode hebben. En dat is lastig? Dat is lastig, want gelukkig hebben we de laatste maanden, en zeker in oktober en ook de eerste week van november, een mooie omzet kunnen draaien, laat ik het zo maar zeggen. En die 30% omzetverlies, dat wordt natuurlijk wel steeds moeilijker. Maar ja, mensen zullen kijken en denken van, dan ga je toch gewoon een lunch aanbieden? Dat klopt, zou een leuk idee zijn. Alleen Soeburg is een mooi dorp, vele winkels. Alleen om te lunchen, ja. In ieder geval, ik zou u voor dit moment willen bedanken, Mark Leemons. Ja, niet alleen voor de horeca hebben toch ook deze nieuwe regels hebben beperkingen. Ook niet-essentiële winkels moeten waarschijnlijk om 5 uur dicht. Voor hen lijken de gevolgen toch wat minder groot. Cadeautjes inpakken mag Marco Visser de komende 3 weken gewoon blijven doen. Maar hij zal er wel een uur eerder mee moeten stoppen. Volgens mij is het een nutteloze maatregel. Om 5 uur is de stad eigenlijk al bijna leeg. En de meeste winkels sluiten, 5:30, 6 uur. Dus dat half uurtje eerder is niet de grootste ramp. De winkeliers zijn in ieder geval blij dat ze overdag nog open mogen. En de sluiting om 5 uur richt voor hen weinig schade aan. Maar de kappers, die ook om 5 uur dicht moeten, beginnen het beu te worden. 2 lockdowns al gehad. De naweeën van de lockdown. En daar wil je eigenlijk gewoon niet meer in. Je wil gewoon lekker knippen en lekker bezig zijn. De nieuwe beperkingen zouden vanaf zondag ingaan en voorlopig 3 weken gaan duren. Het was een regenachtige dag vandaag. Door de stevige wind voelde het ook koud aan in die regen. En het blijft de komende dagen regenen, waarbij het zeker morgen een echte gure dag wordt met temperaturen overdag rond de 4-5 graden. Wel zien we af en toe de zon tevoorschijn komen. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks nog het uitgebreide weerbericht en terugkieken. Alvast een fijn weekend en tot morgen dan ook bij het weekoverzicht. Heel graag, tot dan.